help. En omdat onze president zijn visie zo groot is, het heeft vooruit gezien. Met andere woorden, hij is een visionary. Hij heeft gezien dat die pleit van die breinkind, hij heeft gezien die pleit van die zwart mensen, hij heeft gezien die pleit van die wit mensen. Hij is wat voor ons uniek maakt. Right? So dat is waar ons niet meer kan gesels of opstaan voor die breinkind. You must remember, ons was al door die hele Zuid-Afrika geweest. En voor ons daar geweest het, was ons net in die Kapen. Al wat ons gezien het is die kleerlinge mensen wat sappen. Wat op onze journey, door die hele land, heeft ons gezien. Wat dat gezegd, kijk hier gaat nog een stopwoord. Want ons kan niet praten, net voor die kleerlinge mensen niet. Ons moet nog beginnen te praten voor die hele Zuid-Afrika. Is jullie met mij? Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time.